politie. Hey. Hallo heren, mogen we je even storen? Dat mogen we wel. Weet je eens. Bas van der Zwaan, L1, programma Onderweg. Hallo. Gerard Peters. Van Wonen Plus, Petershof, in Panningen. Heb je iets met die mannen te maken toevallig? Ja. Wij doen Goedemorgen. tuinwerkzaamheden hier op de politieschool. En ja, gewoon een vorm van dagactiviteiten, een nieuwe stijl. Ja. In het kader straks ook van de WMO. Dat is, die mensen kregen allemaal een waaijong-uitkering, maar ja, de gemeentes die willen ook hebben dat ze zich daar nuttig voor maken. Ze kregen een uitkering en we kregen er met geld voor. Maar dat is geld voor dagactiviteiten in de zin van dat we tegemoetkoming in kosten kregen voor het busken en de diesel en dat we de gasmeier kunnen onderhouden. En wat moet je dan doen? Je moet zorgen dat ze niet... Ik moet zorgen dat die jongens, ik ben activiteitenbeleider, zorgen dat ze het werk zien, ik moet de machines onderhouden, ik moet de contacten met de politieschool onderhouden. Ja, want vroeger is dat fijn, want je hoeft nou zelf geen gras meer te maaien. Hè? Ja, maar ik hoef nooit gras af te maaien. Oh, je hoeft nooit gras... Nee, dat hoeven wij nooit te doen. Oh. Dat ligt er alleen aan wie we vragen ervoor. Hè. Ik zal het zo zeggen, Ja? ik ben hier op de Bonnefoy hergegaan voor een jaar of, ik heb al 37 jaar in reguliere instituten gewerkt in de zorg. Geen boeit gewoon een keer naar Boete toe. Ik woon in de Boete. Ja. Dat heb ik wel gedaan. Ik heb ook een zorgboerderij gerund voor de stichting Daaldijk vroeger. En ja, dat was ook wel leuk. En daarna heb ik, wegens omstandigheden, heb ik een tijd binnen gewerkt. Maar ja, als ze dat boetewerk in de gest, dan wil ze dat gewoon gaan doen. Dat is, ja, dat is leuk. En, maar goed, ik woon zelf op een boerderij, Wimde, weet dat. En op een gegeven moment, ik zei tegen mijn vrouw, ik begin voor mezelf, ik ga lekker met jongens boete werken. Want ik zo wil op me afkomen dat in de zorg toch allemaal heel anders ging weer. Oh, wacht eens even. Dus je ziet uit de zorg gestapt? Ja, ja. Min of meer? Min of meer. En je hebt nou een eigen Ja, bedrijfje wat eigenlijk die jongen begeleidt? Of zie ik dat verkeerd? Nee, dat Zie ik wel helemaal verkeerd? Nee, niet helemaal verkeerd. Ik woei dat heel graag. Maar mijn vrouw die werkt bij een stichting, de stichting Wonen Plus. Dat is een stichting voor mensen die mensen met een beperking helpen, Ja. psychische problemen, verstandelijke handicap. En die vertelde dat onder de koffiepauze tegen de directeur van Wonen Plus, van God, Gerard wil voor zichzelf beginnen. En toen zei Dat is vol zat hè, jong. ja. Oh, dat brengt hij even naar de aanhanger toe. Maar toen zei hij, die is gek, voor zichzelf beginnen, 56 vragen is niet of hij voor ons wil te komen werken. We willen uitbreiding van dagactiviteiten. Ja, en dat was eigenlijk net voor de crisis. Eigenlijk ben ik wel heel blij dat ik met Wonen Plus in Zier ben gegaan, want ja, ik kreeg dan, ik woon in een boerderij in Panningen. En daar hebben we ook omgebouwd, daar hebben we een kantine en mogen jullie wel eens een keer komen kijken daar in die kantine. En, Want dan missen we weer de koffie. ja, nee, maar er is ook koffie. Ja, ik weet niet of je er blij mee kan zijn of niet. Hoezo? Ja, weet niet. Mag je Hier zelf hebben ze invullen. ook hele koffie zetten? Dat mag je zelf invullen. Hier hebben ze ook lekkere koffie, dat kan ik ook wel vertellen. Ja? Ja, en chocomel en die jongens die... Hey, maar moeten we even naar de jongens Ja, komen? want jongens, want ik vroeg me al even, ziet je nou alleen met een ene op praat? Of, Nee, er zitten nog Een een paar meisje. bladeren aan het herken. Meisje? Een meisje. Ja, dat is een stagiaire. Die is van, dat moet ze zelf nog vertellen, want... Ik laat jullie met rust hè. Wim, ja, misschien dat we daar even koffie komen drinken dan. En als ze toch niet meer naar ons willen gaan. Ja, ik weet niet of het zo verstandig is als we nou gaan filmen binnen. Wieso? Oh, nee, ja. Snap je wat ik bedoel? Nee. Ja, maar ja, goed, dan moeten ze binnen maar niet filmen. Nee. Er is een geheime missie aan de gang binnen bij de politie. Als jij er in de buurt bent is alles geheim, dat weet je toch. Oh god en god. Omdat ik TB me heb zeker. Dat zijn jouw woorden. Oké. Nou zetten we dadelijk de camera goed. Gewoon even... Wim, als Dan ik die dan dingen mogen. zie, Dan mag het. Wim, doe maar zo weg. Hè. Ja. De vorige week... Ja, we moeten even een poort dicht maken, op het moment dat jullie klaar zijn. Wim, alvast bedankt hè. Met deze veel plezier. Oh, kijk eens. Ja, ik volg die jongens maar wat. Ik ken daar zelf feiten die ook heel veel te vertellen. Oh, volgens mij hebben die het wel onder controle, of niet? Goedemiddag samen. Hallo. Ik moet zeggen, dat is toch wel enorm leuk opstijs om te tuinieren. Dankjewel.
Ik heb stage. Ja, ik ben stagiaire. Kom maar, leg hem even neer. Dus wat betekent dat? Dat ze even mogen ruiken aan het grote werk, of ze dit wel leuk vindt of niet? Ja, ik wil gaan werken met jongeren met een beperking. En ja, dat is wel een uitdaging voor mij. Zodat ze de meneer met de groene pet kan gewoon assisteren, Ja, eventueel. ja, ondersteunen. En de jongens begeleiden. Dus eventueel wil ze ook wel bij je Wonenplus gaan werken. Ja, dat is wel een leuke uitdaging. Maar ik zie het al, dan moesten ze onderaan beginnen in de zin van, dan moest wel de handen uit de mouwen steken. Ja, maar dat vind ik helemaal niet erg. Nee? Nee. En dit is mij toch een fanatieke. Hé, jongeman. Ja? Dit kent wel hard werken, hè? Ja. Maar dan kan ze even goed doorvoeren, man. Maar was ze nou niet net aan het gras maaien? Jawel, dat klopt. Maar in de tussentijd helpt ze hier even mee. Ja. En dan gaan ze dadelijk wel verder met de grasmachine. Ja, dat ligt erom. Er moet nog best veel gemaaid worden. En ja, sowieso, het grotendeels van de maaiseizoen is nu, hè. Dus we doen sowieso heel veel bij snoeiwerkzaamheden. Zoals zegen, papier prikken. Ja, 's winters werken we ook bij Van Pol in Mijl. Het lijkt erom of de... Is dat de Van Pol? Nee, dat is een andere Van Pol, hè? Ja, dat is... Wat is dat? Van Pol, dat is creatieve geschenken, die liggen in Mijl. Oh, leuk! Dus ja, dat doen we weer dan kerstpakketten. Ja, die zitten dan nog in de kartonnen dozen. Ja, dat doen we niet altijd. Nee. Af en toe. Ja, Maar maar... dan doen we Van Pol, dat is ook altijd in oktober, november in Mijl. Doen we spullen uitpakken en zij doen die weer verpakken in de kerstpakketten. Klinkt wel leuk. Ja. Is ook leuk, hè? Dus dan verdekt, dus maar nu is het schitterend weer vandaag. Heerlijk. En dan werken we boeten. Ja. Hey, en wat heb je vandaag tot nu toe gedaan? Ja, alleen vandaag hebben we voor McDonald's gedaan. Veel overigens 2 stuks. Wat doet je door? Dat doen we weer zwerfafval opruimen. Weer zorgen dat de parkeerplaats weer zuiver is. Zoals peuken opruimen, prullenbakken legen, ja, papier prikken, ja, en af en toe bladeren harken. Dat doen we weer ook voor McDonald's. Maken mensen er zo'n rotzooi van Ja. dan door op die parkeerplaatsen? Ja. Wat we meestal ook doen, dat is ja, dat is heel veel in Maasbree. Dat lui de auto er neerzetten en dan met een andere auto weggaan. En als we het zien, weer spreken de lui, spreken we dan ook al. Veel zeggen we ook van, sorry, maar je mag geen carpoolen. Dan vragen ze ook, ja, wie moet er voor de auto aan zitten? Dan zeggen ze van, ja, zeggen veer, bedoel ik. Zeggen veer van, ja, als je naar AC rijdt, Heb je een muts? Goed zo. ja, de AC de Turfhoeven, daar kunt je de auto neerzetten en dat is een vuile grote Wel een parkeerplaats. beetje lachen hoor. Dan dat. En dan mag het wel? Ja. Oh, oké. Want Dus behalve dat je heel nuttig werk doet, ziet je ook nog nuttig in het geven van goede tips richting de mensen? Ah. dat Zeg, klopt. mensen, Wende wil hier weg en dat hek dat moet gesloten weer. Ja. Dus moeten we ons even Ja, we moeten verplaatsen even naar de- verplaatsen naar deze kant toe, maar misschien dat jullie even naar de graasmeier kunnen lopen. Hè? Ja. Dan maken we de caravans in orde. Hebben jullie zin om mij koffie te gaan Oh, drinken nee, bij ons project? Dat is hier een paar kilometer vandaan. Goed, zullen we best doen. Ja. Ja, we hebben toch de tijd. Dus Ja, daarom, als je In die kantine op de boerderij. op de boerderij. Als je dan achter ons aanrijdt, Dat lijkt dan op. Ja, Dat want, hebben we de volgende week. want van Wim kregen we geen tas koffie. Je bent er wat in. Voor mij krijgt ze wel in, maar wel zonder camera. Ik zie dat het leuker is om Jos koffie te drinken. Maar want hier zijn nog allerlei activiteiten. Hey, Iets alles nog. ik kijk iedere dag alleen. Echt hoor. Kom jongen, dan lopen we naar de grasmeijer. Ja. Wat vindt ze nou het allerleukste om te doen? Ja, sowieso tractor rijden. Ja, ik heb een tractordiploma, dus Echt hoor. ja, ik heb bij Veur heb ik nog ergens anders gewerkt. Ook in een hoekeniersbedrijf. Misschien dat je het kent, het CNME. Nee, dat ken ik niet. Nou,
bij het hoofdgebouw van Alijn ligt achter de regenwatervijver een ambi. Oh, dus dit is wel eens het gras gemeten bij ons. Ja, Hey. Oh, dat moest ik. ja ik heb er ook met de tractor gereden. Ik heb al balen geperst en dat soort dingen. Oh, wat leuk. Hoi, Maar maar- dat komt ze nog niet meer. Nee, ik werk boerderij, want ik woon sinds kijk, 1 augustus 2012 woon ik in Nederweert. Ja, het was voor mij gewoon niet te doen om dan ook nog bij het CNM te blijven werken, want dat was gewoon te duur voor mij. En hoe ben je nou hier terechtgekomen dan? Ja, via Stichting Wonen Plus. Via Stichting Wonen Plus ben ik eigenlijk terechtgekomen. Oké. En hoe komt ze dan op het werk? Met de stadsbus. Ik ben iedere dag vertrek ik om 7:15 's morgens. En dan ben ik rond 7:30 in Beringen. En dan komt mijn werkgever die met die groene pet. Je met een groene pet. Ja, die komt ik dan met die bus voor me ophalen. Ja, te gek. Hey, wanneer mag ze weer tractor rijden? Weet ze dat al? Ik heb toevallig vandaag nog tractor gereden. Dus van ons ze gaat ophalen bij een vrijwilligerbus. Want hij had zo'n grote luifel. En ja, die moest ik even ophalen. Want die ligt dan bovenop de tractor, de frontlaaier, een stuk naar boven. Ik maak hem dan vast. De zwijlamp aan en ik rij naar Petershof toe. Volgens mij is dit die plekje wel gevonden. of Ja, niet? dat sowieso. Hey, dankjewel Zeer gedaan. voor het interview en goed gewoon. Ja, dat is wel lekker.